ik check ook altijd bij mezelf in 's ochtends. Ik heb echt zo'n ochtendritueel. Ik sta ook wat eerder op om gewoon rustig wakker te worden. Vroeger deed ik altijd een soort haast en nog net niet mijn boterham onder de douche opeten. Maar in de loop der tijd, ook omdat ik zelf een hele dikke burn-out heb gehad 15 jaar geleden, ben ik daar echt anders in gaan staan. En dus inderdaad rustig opstarten, inchecken bij mezelf. Soms kan dat inderdaad zijn, weet je, al mediterend. Dat hoeft ook niet per se een half uur op een kussen, maar dat kan ook soms gewoon 5 minuten zijn. Of gewoon even met mijn kopje koffie aan de keukentafel. Maar wel heel even van hoe zit ik erin vandaag? Wat voor energie heb ik? Wat neem ik mee? En hoe ziet mijn agenda eruit? Zodat ik ook een beetje voor mezelf kan bepalen, waar ga ik mijn energie zeg maar aan weggeven? Dus soms heb ik een hele grote meeting of moet ik allerlei mensen interviewen, wat ook veel energie van me kost. En dan